Als ik het idee was, zou ik ook wel wat meer schrijven. Mensen, wat niks doen hier? Do the happy days. Ik kan het niet doen, maar ik moet hier eens jellen. Oké, gaan we het los? Gaan we het los? This is Oké, kom. En... Klas, is mijn handen zo. Ja. Oké, nou, het regent vandaag. Lekker adem. Als je niet luisteren, lekker adem, aan de linker. Aan de linker, als hij. Oké, lekker adem. Hier is twee dames wat niet deel is van onze story nie. Kom Zoe. Jij ook niet. Lekker achter. Jullie gaan